In het Schelpenmuseum, bij Gerrit de Zeeuw. Dit was vroeger een winkel in huishoudelijke artikelen. En ik was zelf als ik loodgieter. Dus het achterste gedeelte was van de loodgieter en het voorste gedeelte was huishoudelijke artikelen. Toen kwam de winkel, die kwam vrij. En dan ben ik in de winkel, ben ik mijn schelpen gaan exposeren. Dus van het een kwam het ander. Jaren en jaren in een stuk ben ik aan het ruilen geweest met allemaal landen uit Zuid-Afrika. Nieuw-Zeeland en Australië en zo. Dus daar kreeg ik allemaal schelpen vandaan. En nu komen de schelpen overal vandaan. Iedereen mis, de verzameling stopt. Die brengt dat hier naartoe. Hier is dan een van de laatste stukken die ik gekregen heb. Dan kreeg ik van de missie kreeg ik allemaal schelpen. En allemaal de koraal uit Nederlands-Indië en uit Nieuw-Guinea. Dus je moest kijken, die prachtige kogelvis. Hè? Hier heb ik een stel foto's. Die zijn in Indië genomen. Dan ben ik begonnen met mijn schelpjes te verzamelen in Sabang. En dan later met Melandische oefeningen bij de mariniers. Kreeg ik ook gelegenheid natuurlijk om schelpen te gaan zoeken. Ik ben op mijn eentje ben ik naar de zee toe gegaan. En de rest van de mannen die liepen ondertussen de palmboom. En dan vond ik allemaal stukjes koraal. En dan vond ik drie van die prachtige mooie kegelslakjes. En met van die mooie donkere blokjes erin. Dus koningszebrees, dat waren de eerste schelpjes die ik gevonden heb. Dat zijn deze kleine schelpjes, koningszebrees. Van het een komt het ander, dan zie je al die schuifjes. Die zitten nou allemaal vol. Dit zijn nou die schelpjes waar de papen was mee betaalde. Daar kochten ze hun vrouwen en hun varkens mee. En later gebruikten ze dat de slavenhuid in West-Afrika. Ja, al die patroontjes en de prachtige mooie glans. We moeten eens kijken, want dat zijn allemaal verschillende families. Dit is ook een van de bijzondere schelpen, de gouden kauri. En dit was 30 jaar terug de zeldzaamste schelp van heel de wereld. Conus gloria maris. En nu hebben ze helemaal die vindplaatsen gevonden. En nu zijn ze eigenlijk bijna niks meer waard. Maar vroeger moest je daar 3.000-4.000 gulden voor betalen. Dit is misschien wel een heel mooi pronkstuk. Dit is een skelet van een kiezelspons. Maar die rijden nou gewoon een huishoudspons van vroeger. Maar deze die is opgebouwd van kiezelnaaltjes. En dat is natuurlijk prachtig, want er zitten van binnen zitten twee krabbetjes in. En die zitten achter de tralies om de verbondenheid te symboliseren, man en vrouw bij elkaar en nooit meer weg. En je zou uren en uren zou weer rond kunnen lopen.